Dat eerste songfestival verschilde nogal van het grote spektakel zoals we dat nu kennen. We deden 7 landen mee in 1956. En ik heb niet het songfestival gewonnen, maar ik was wel bij de eerste 7. Je werd aangekondigd in het Italiaans. En ik was dus Jetty Perle. En nou, toen hoorde je tik, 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 tik. Hoorde je mij uit de coulissen naar de microfoon lopen. En toen begon het orkestje te spelen en toen zong ik dat liedje en dat was het.